Wim van der Wouw werd in 1929 geboren en groeide op een boerderij aan de rand van de Campina, waar hij nog altijd woont. Het feit dat hij zo dicht bij de natuur woonde was bepalend voor de rest van zijn leven, want hij heeft zich altijd in dienst gesteld van de natuur, onder andere als beheerder van Brabants landschap. Lisa Versteijnen werd in 1929 geboren in Heukelom, waar ze opgroeide in een gezin van 6 kinderen. In 1957 trouwde ze met Toon Vorstenbos. Nadat ze vanwege Toons werk een korte tijd in Tilburg woonde, keerde het echtpaar in de 60e jaren weer terug naar Heukelom, waar ze nog steeds genieten van de ruimte en de saamhorigheid die Lisa kent uit haar jeugd. Wout Paaimans, geboren in 1926, groeide op in een middenstandsgezin midden in het dorp. Zijn vader had een sigarenfabriek aan de Dorpsstraat. In een gedeelte van het voormalige ouderlijk huis is al vele jaren de sigarenhandel van zijn broer gevestigd. Wout Paaimans is altijd actief geweest in het verenigingsleven en was een aantal jaren lid van de gemeenteraad van Oosterwijk. Mien Verhoeven werd in 1929 geboren op een boerderij in Kerkhoven, als vierde in een gezin van 12 kinderen. Haar vader was van beroep kassier van de Boerenleenbank en hij was zaakvoerder van de Boerenbond. Later zou ze trouwen met Jos van den Heuvel en 6 dochters krijgen. Ook Jan van Beckhoven stamt uit een middenstandsgezin. Hij werd in 1927 geboren in de Stationsstraat, waar zijn vader een bakkerij had. Het was als vanzelfsprekend dat ook Jan dit beroep aannam. Van 1963 tot 1990 zette hij de bakkerij in de Stationsstraat voort. En ook de volgende generatie heeft in het creëren van zoetigheden zijn roeping gevonden. Jan en zijn vrouw Ans wonen nog altijd in de Stationsstraat, op een nieuwe locatie, maar met uitzicht op hun vroegere zaak. Deze keer vragen we naar hun herinneringen aan Pasen. Ja, Pasen, ja. Pasen, dat was ook iets, hè. Pasen, dat was dus het hoogfeest van Pasen. Maar dat was van tevoren. Nou, de carnaval hadden dus als woensdag, was ze nou haring gaan happen. Maar als woensdag, dat was weer een vaste en onthoudingsdag, dan mocht er dus geen vlees of jus uit vlees gebruiken. En dan werd er dus kaas of een stukje vis of een ei werd er gegeten in de plaats van vlees. En daar denk ik dat ook ontstaan is, de haringhaf was ze nou mee als woensdag doen. Maar wij gingen mee als woensdag naar de kerk. En dan kregen we een kruisje op ons hoofd geveegd door de geestelijkheid, voor aan de communiebank. Nou, en dan sprak je de woorden, gedenk, o mens, dat gij van stof zijt en tot stof zult wederkeren. En met palmzondag werd palm gewijd en uitgedeeld in de kerk. En die as van de askruisjes, dat was as van die gewijde palm die verbrand was. En met die as kregen we allemaal een kruisje. En dan werd gezegd, wie er dat met Pasen nog op had staan, die kreeg een nieuw pak. Maar dat was 40 dagen later, dus er zijn die verpakken uitgedeeld, denk ik. Vroeger, ja, we hebben het nou allemaal over vroeger natuurlijk, dan door de week was het echt vasten. Maar wij hadden altijd dispensatie van de kerk. Mijn moeder ging altijd aan de pastoor vragen of wij, want dan mocht ik geen vlees. Ja, gewoon maar één boterham, ik weet niet precies wie dat was, we moesten echt vasten, hè. En dan begon de vaste tijd. En ja, voor kinderen was dat niet veel meer als niet snoepen. Maar voor ouderen, ja, die mochten eigenlijk maar één volle maaltijd gebruiken. Maar ik, zover als ik het weet, was dat een warme maaltijd. Maar ik weet dat mijn vader altijd na die warme maaltijd nog een boterham met spek had. Want dat mocht dan wel. Maar om 4 uur of om 5 uur niet meer. Dus of het echt vasten was, dat betwijfel ik wel. Maar verder hoe wij niet zingen, altijd dispensatie vaarden wij niet. Wij moesten dan zo heel laat werken. Dan moesten wij toch goed eten en zo allemaal. Hè? Al vaste tijd, ja, dat was ook wel heel erg. Ja. Of tenminste, wij vonden dat niet erg als kinderen zijn, maar voor de grote mensen moesten ze vasten. Hè? En mogen ze maar 1 keer vlees hebben per dag. En Goede Vrijdag niks, geloof ik, als vis. Als je snoepjes kreeg, die mochten niet opsnoepen, want die moesten in een trommeltje bewaard worden tot pas zaterdag. Dat kwam bij mij niet altijd uit, want ze waren wel verder op. Met mijn zus Fien, die kon ze altijd heel goed bewaren. Waar dan later naar de vaste voor mij ook weer te pas kon, want dan kon ik ze wel wat afgeschooid krijgen. Hè? Gingen we alle ooms en tantes af hier in Oosterwijk en bekenden, waar we eigenlijk normaal nooit kwamen. Dan kregen we dan een koekje en, of een snoepje.
En dan ging die allemaal in het trommeltje. En dan zondags aten we heel dat trommeltje in één keer leeg. En dan kunnen de kinderen het snoeptrommeltje leegmaken. De klokken luiden, zaterdagmiddag de klokken luiden van de vaste ten einde. Dan mochten de vaste er maar af. Maar een paar zaterdag tegen 12:00 gingen wij buiten staan. En als we dan de klokken hoorden luiden, dan was de vaste afgelopen. Het was de paas zaterdag om 12:00. En dan gingen de snoeptrommeltjes open die me heel die vaste tijd gespaard hadden. Er was een plakboel natuurlijk, maar het was wel lekker. En dat begon bij ons de paasdagen mee. Wij begonnen met de bazookklap met de vaste tijd. Moesten we een roze hoedje bidden iedere avond. En dat hebben we één avond gedaan. Moesten we op de kokosmat. Kende dat? Ja. Op onze knieën. En dan moesten we de rozenkrans bidden. Hè? 5 feestjes groeten, 50. Ik kwam altijd maar 1 keer hebben dat gedaan, hoe was het afgelopen. Maar best braaf opgevoed, maar niet zo diep katholiek, maar zal ik maar zeggen. Iedere avond, hè? Wat lief? Iedere avond. Ja, jullie wel. Zo. Maar het begon met Witte Donderdag. En dan Goede Vrijdag. Dat was speciaal. Daar hield iedereen zijn eigen aan. Die gingen dan wel naar de kerk toe. Met de school ook. Goede Vrijdag om 3:00 naar de Kruisweg. Maar Witte Donderdag naar de kerk. Goede Vrijdag naar de kerk. En dat waren allemaal hele lange diensten. Dus als kind vinden dat toch niet zo leuk. Ik en niet tenminste. Maar iedereen deed dat en moest dat. Dus daar werd niet naar gevraagd. Ja, en biechten natuurlijk. Hè. Dat was ook heel belangrijk. Hè. Want we waren best braaf, om maar eens iets te zeggen. Maar we wisten helemaal niet waar we moesten biechten. Dus dan zei je, je moest biechten, hè. Zei jij, ben ongehoorzaam geweest tegenover vader en moeder. Dat vond ik wel interessant natuurlijk, want we moesten wel eens boodschappen doen. Ik denk, of een boodschap, toen nou. Dus dan gaven we eigenlijk niks om. En dan was dan, ik heb al zijn leven maar 3 weken groetjes gehad. Want ik weet niet dat ik zo braaf was, maar ik wist eigenlijk niet veel. Hè? Tegenwoordig doen ze van alles uithalen. Ja, en daarbij bijzondere dingen zei ik toch niet tegen de stoel. Bijzonder, ja. Daar had ik helemaal geen behoefte aan. In Haren, daar gingen ze eieren ophalen. Maar ik heb in Haren nooit naar de school gegaan. Ik ben altijd in Oosterwijk naar de school geweest. Alhoewel deze toen wij hier kwamen wonen, de gemeente Haren was. Maar we zijn toch in Oosterwijk naar de school gegaan. En dan gingen de kinderen in Haren, die gingen... Dus paaseieren ophalen, hadden ze van die stokken bij haar en die waren besneden op een of andere manier. En dan gingen ze rond en dan zongen ze ook liedjes, denk ik. En dan heb ik ooit gehoord dat ze ergens kwamen, dat ze dus niks kregen. Dan begonnen ze te zingen, er zit een gatje in de deur, daar kijkt het gierig duveltje deur. Maar verder weet ik daar weinig van de rondgang in Haren. Jammer genoeg niet, want dat was net spek voor mijn bek geweest om daar mee te doen toen ik jong was. Hè. Maar eerste paasdag, ja, het was vooral in de kerk, 3 missen. Was voor ons natuurlijk veel te lang, maar ja, daar werd niet naar gevraagd. Maar als we thuis kwamen, dan waren er paaseieren en lekker broodjes en dan was het feest. Ja, dan gingen wij in Oosterwijk naar de Peterskerk en ook de buurkinderen, daar waar we dan veel mee speelden, van de naaste buren ongeveer. En dan gingen wij te voet en dat was dan toch best gezellig, maar in de winterdag niet, want de weg die was heel, heel slecht. En er was dikwijls in onze tijd 3 missen op 1 dag. De hoogmis en dan kreeg je nog 2 kleine missen in 1 keer, hè? 3 missen. Oh ja, dat was ook in die tijd. Achter in de kerk stonden ze met... was een mand gevuld met eieren en een chocolade. Hij voor de kinderen beneden een bepaalde leeftijd natuurlijk. Dus dan kwam de Pasen en dan met Pasen, dan moesten dus... in paasbest zijn. Hè. Dan werden de goede kleren, de zomerkleren, uit de kast gehaald. Al was het koud dan nog. En dan moest het ter kerke gegaan worden. En dat was dan dikwijls de hoogmis, die ook altijd heel lang duurde. Ja, dan werd bij de meeste mensen heel het huis. Moest allemaal schoongemaakt worden en zo. Moest er allemaal netjes uitzien. En als je nieuwe kleren kreeg, die werden dan ook meestal tegen Pasen pas gekocht. Tussendoor werd er niet zo gedaan. En dat was ook echt Pasen vanavond feest in die tijd vroeger. 'S Morgens met Pasen, dan at het gezin gezamenlijk. En dan werden er paaseieren geserveerd, maar niet in grote getalen. Want dat was allemaal niet zo royaal. Dat was 1 of 2 eikens en daar was het mee gedaan. Hè?
Maar verder werd er dan met Pasen toch wel iets extra's gegeven. Gegeten in de vorm van krentenbrood en zoiets wat hagelslag. Net als met Kerstmis he, was dat ook ongeveer hetzelfde. Hm. Ja, dat begon denk ik 's ochtends met eieren zoeken, he, gekleurde eieren. En die waren dan hier en daar in de tuin verborgen. En ja, de tafel werd wat feestelijker versierd dan normaal met ontbijt of diner. Ja, en we waren gezellig met ons grote gezin bij elkaar, 9 kinderen thuis. Dat was altijd heel erg gezellig. Want we hadden hier, ik kan het ook niet voorstellen, hier, waar nou de Algemene Bank is, hè? Daar woonde een tante. Dat was vroeger het huis van de burgemeester van Oosterwijk, hè? Van Bekhoven. Hè? En daar woonde dan een, de volksmond zei dus Katootje van Haren, maar die heette eigenlijk zo niet. Nou, dat kwam eigenlijk normaal ook nooit, maar met Pasen. Die had een hele grote tuin, die tuin was tot en met lange, tot en met de apotheek. Hè. Dat was, dat was één tuin. Dus dan gingen we daar eieren rapen. We hadden wel links en rechts hebben we eieren neergelegd en dan gingen we daar eieren zoeken. Oh ja, dan krijg je dikwijls ook bijvoorbeeld paassnoep, hè? Paaseentjes of zoiets, of een paassaas, een chocolade. Dat was toen ook al heel wat, hè? En geen chocolade paaseitjes? Nee, die was er allemaal niet bij. Nou, dat was goed in die tijd. Ja. Toen werd daar echt, ja, 100 is misschien overdreven, maar heel veel paaseien verkocht we dan, hè? En die maakten we allemaal zelf. Dus ja. Het was een heel kawaii, hè? No. Dus ja, in vormen en zo, en dan opmaken. Tweede paasdag, dan was familiebezoek, zelf gaan. Of de familie kwam of zo, hè? Ja. En dan ging ook bijvoorbeeld de jeugd, die ging natuurlijk ergens anders heen, hè, waar iets te doen was voor de jeugd, hè? Tweede paasdag, we moesten ook weer naar de kerk, ook weer bidden. En dan was het dikwijls, toen wij al wat ouder werden, over de vooroorlogsjaren weet ik daar niet zoveel van, maar toen wij wat ouder werden, was er op tweede paasdag ook dikwijls net bij Café de Prins of bij Abrams of bij in ieder geval. Dan was er weer wat dansen en dan kon een pils gevatten, 1 of 2, want meer centen hadden niet, want je moest er ook intree betalen. En daar ging dan de Pasen weer mee heen. Tot zover deze terugblik op Pasen in vroege tijden. De volgende keer haalt ons panel herinneringen op aan Maria Feesten.